Mijn naam is Lucie Boersma en ik werk bij Stork Turboblading als engineer. Bij Stork Turboblading daar produceren we schoepen voor of hoofdzakelijk schoepen voor in gas- en stoomturbines. We zijn dus echt een high-tech productiebedrijf. Maar we zijn ook erg met innovatie bezig. En omdat we eigenlijk zien dat een aantal jaren geleden zagen we toch dat de 3D-printen in opmars kwam. Nou, toen leek het ons toch interessant om daar onderzoek naar te doen. Wij zijn een productiebedrijf, dus we hebben niet echt een onderzoeksafdeling. Dus dat was eens even kijken van hoe kunnen we dat oppakken. Destijds hadden we de mogelijkheid om aan te sluiten bij het innovatiecluster hier in Drachten. Want hier stond destijds al een 3D metaalprinter. Philips en NTS Norma zaten al in dat cluster en die waren al bezig met 3D printen. Nou, dat was voor ons een mooie gelegenheid om ook aan te sluiten daarbij. Het leuke hier is eigenlijk dat in plaats van dat je het grootste deel van de dag achter de computer zit, zijn we hier ook met de handen bezig. En het leuke is dat je dus eigenlijk hier, ik doe het stukje ontwerp, maar ik maak het hier ook op deze printer. Dus dat maakt het wel heel erg leuk. Het blijft natuurlijk zo dat je wel enigszins interesse in techniek moet hebben. Maar ja, goed, techniek is natuurlijk ook heel erg breed. Nou goed, vanuit het innovatiecluster zijn we natuurlijk ook bezig om studenten enthousiast te maken voor techniek. Je ziet toch dat er zijn gewoon mensen nodig die in de techniek aan het werk gaan. Dus we proberen dat echt zo'n beetje binnen het innovatiecluster ook te stimuleren. De leukste uitjes zijn dan uiteindelijk dat studenten bij de bedrijven uit het innovatiecluster langs gaan en daar ook een rondleiding krijgen. Wij vertellen dan wat over de projecten die we bij het innovatiecluster doen, maar natuurlijk ook wat we in de bedrijven zelf doen. De studenten krijgen dan ook een heel goed beeld van wat gebeurt er eigenlijk in dit bedrijf en wat voor technieken worden daar allemaal toegepast. Dus wat eigenlijk heel belangrijk is dat je ervaart wat techniek is en welke soorten techniek er zijn. Het is natuurlijk heel erg interessant om bij bedrijven te kijken, wat doen die met techniek? Heb je daar ook enige affiniteit mee? Vind je dat leuk? Ik kan me bijna niet voorstellen dat techniek is zo breed, dus er moet altijd wel iets tussen wat je zou interesseren. Maar ja, voor meiden die nog kiezen moeten in de techniek, probeer zoveel mogelijk te kijken bij bedrijven. Dat is op zich, dat lijkt me wel heel belangrijk, dat je echt weet wat je kiest.